Die Frenti Rutu Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Rutu famiri. Die Frenti Rutu familie, Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, en van harte een goedemorgen. Ik ben hier te Gemengelandsweg en de Zinniastraat, het pompstation daarbij. We zijn hier voor een camouflage loop, een camouflage wandelloop. Wat houdt zo'n wandelloop in en waarom heet het camouflage wandelloop? Weten we nog niet. De mensen zijn nog bezig eventjes alles te regelen, zodat ze dus kunnen beginnen met hun loop. Maar ik hou je dus dan zeker op de hoogte van wat er gebeurt. Het is een camouflage loop, geleid door mevrouw Alice Amafo. We zullen van de Gemengelandsweg lopen richting de militaire kazerne. Van daaruit zal mevrouw Alice Amafo dan een toespraak houden. En van daaruit lopen wij dus weer richting het begin. En het is een camouflage loop, geleid door heel veel aanpoppers, mevrouw Alice Amave ook erbij. De andere mensen die meelopen krijgen dus een t-shirt, een camouflage t-shirt. De mensen die hun militaire pak hebben zijn dus daarin, maar we zien dus heel veel camouflage t-shirts. De loop begint ook zo meteen. Wij wijzen u dus hoe het in elkaar zit. En hier zijn wij kijkers nu richting, we gaan zo meteen vertrekken richting het militaire kazerne. Wat is de route? Wat is de route? Je moet gewoon volgen. Jawel. Maar dan gewoon een beetje aan fitness toe. Dit zijn niet zakbaar, die draaiopleiding voor, dit zijn niet zakbaar. U begint nu opleiding te draaien. U begint nu opleiding te draaien. Volg alles, volg alles. Oh, we zijn niet zo volgen, niet zomaar alles toch? Ja toch. Zo maar je volgt, dan sta je volgen. Ja. Zo je volgt toch? Ja. Maar we gaan in deze achter u aanlopen, dan horen we het vanzelf. Op het bord staat geschreven: wij strijden voor het nationale leger.
zit een witte vlag daar, of ja, meneer houdt een witte vlag. En het staat ook voor vrede. Dus wij zijn nu richting de militaire kampement. En laten we kijken hoe het daar ook afloopt met de toespraak van mevrouw Alice Amafo. Maar het wordt een lange route of een korte? De mensen die dus meelopen hebben duidelijke instructies gehad. Ze mogen geen commentaar leveren. En geen dingen zomaar zeggen natuurlijk. Sorry, het is een camouflage wandelloop of een camouflage loop. En wij gaan dus nu een hele omweg maken. We zijn nu aan het Van het Singastraat. En richting de andere kant van het militaire kampement. Oké, stop hier. Oké, ik zie een stap hier. Hier. Oké, dan ga ik u vragen om dan hier tegen de schutting te verzamelen. En uw gezicht naar ons toe. Kom op. Wij... Alle vers is er. Ja. Ben je ready, ABC? Even op en wachten. En kijkers zijn we bij het militaire kampement buiten. En mevrouw Alice Amafo zal dus haar toespraken doen. Ja. Een goedemorgen. Een goedemorgen, dames en heren, journalisten, vertegenwoordigers van mediahuizen. Een goedemorgen. Ook een goedemorgen naar uw kijkers en luisteraars. En mag ik u alvast bedanken dat u gehoor hebt gegeven aan deze uitnodiging om deze historische camouflagemars vast te leggen. Mijn dank is zeer groot. U heeft mij gedurende de loop gevraagd waarvoor deze historische camouflagemars. En nu is het moment om daarop in te gaan. Ik, Alice Amafo, ik ben een militair van het volk. En militairen zijn ook deel van het volk. Ja? Militairen zijn ook deel van het volk. En zij zijn het, ja, die, of laat mij dat zo stellen, zij zijn het de oorzaak van. Wanneer u kijkt naar mijn camouflagekleding, ik heb vaker allerlei opmerkingen hierover gehoord.
maar vandaag wil ik het luid en duidelijk zeggen. Mijn camouflagekleding is een teken van ondersteuning naar onze militairen toe en voor ons volk. Ja, eenmaal 24 uur zijn zij ready en mijn respect en waardering daarvoor. Ik sta hier vandaag en het moet duidelijk zijn dat mijn strijd is dat onze militairen die waardering en die positie krijgen in de samenleving die zij verdienen. Want op dit moment is dat niet het geval. Maar als strijd ook toe, deze strijd die ik aan het voeren ben, aan ons strijd staat een soldaat die strijd, man voor strijd. En daarom met nap dat idee. En sapwan sani, if inapuan legre, dat inapuan kondre. En te mi e denki about mi kondre sernang, about onze voor hun land en voor hun volk. Maar wanneer wij kijken naar de Surinaamse situatie, dan is het zo dat in vergelijking met de gewapende korpsen, de militairen de slechts betaalden zijn in ons land. En dat op zich is een zeer grove discriminatie jegens onze manschappen. Ja, een duidelijke miskenning van die verantwoordelijkheid die zwaar weegt op hun schouder wanneer het gaat om het beschermen van ons. Iedereen hebben we nodig aan de opbouw en ontwikkeling van ons land. Wanneer we praten over ons nationaal leger, dan moet het duidelijk zijn voor het volk van Suriname dat dat de plaats is waar iedereen, of je nou de slapste, de luiste of de tofste jongeman bent, je wordt gevormd tot een zeer gewaardeerde en gerespecteerde burger in ons land. If like one drop-out, je meldt je aan een nationaal leger, dan moet het zo zijn dat je tegen je 40ste, 45ste een ster moet hebben op je schouder. En dat jouw kind of kinderen trots en vol adoratie en bewondering naar jou moet kunnen opkijken dat je het hebt gemaakt in Suriname. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.
www.kulturu.com for the generation them.